Jongens en meisjes, dames en heren, van harte welkom bij de kerstvoorstelling van Upstream. En maakt u zich geen zorgen, u hoeft geen narcose voor deze ingreep. Nee, u bent vanavond in goede handen. Dus ga lekker achterover zitten en geniet van Operatie Kerst. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride door het ziekenhuis. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride op mijn rollator terug naar huis. Je kunt toch niet naar huis, Gabi? Wat doe je steeds hier op deze kamer? Je maakt meneer Simon nog wakker. Kom, ik breng je naar je eigen kamer terug. Kom. Hierheen, hier ben ik. Kom maar. Kom nou toch hier. Hoofdzuster Hakstra. Hans, dokter Lelyveld. Kunt u patiënt Albert Tromp van mij overnemen? Ik moet zo meteen naar de OK. Iemand heeft geprobeerd een rauwe aubergine in zijn geheel door te slikken. Onderkaak is uit zijn verband geforceerd en er steekt een halve aubergine uit zijn mond die klem zit. U moet zich niet bezighouden met dwalende, dementerende bejaarden. U moet mij nu helpen. Er is geen andere manier om Gabi in de juiste richting te lokken. Als er aan hem geduwd wordt of getrokken, gaat hij keihard krijsen. Laat Het Floortje fluitje helpt, hè? Laat Floortje hem dan naar zijn kamer fluiten. Floortje, fluit jij hem naar zijn kamer. En doe die deur nu eindelijk eens op slot. Ik doe zijn deur steeds op slot, maar op de een of andere manier weet hij steeds naar buiten te komen. Helga, ik wil je nu brieven. Ik moet over 5 minuten op de OK zijn. Hup, vooruit. Dan bind je hem vast voor mij, Bart. Hier, hup, vooruit. Oké, dus patiënt Albert Tromp is net uit de OK. Acute blindendarmontsteking. Nog niet aan narcose? Nee. Dan zal ik zijn bloeddruk meten en gelijk het rapport fluiten. Doornemen. Doornemen, dat fluit ik, bedoel ik. En inventariseer Wat de... moet ik inventariseren? Kappen met dat gefluit! Anders komt hij niet. Helga, kalm blijven. Kijk, je hebt Simon nu ook al wakker gekrijsd. Oh, mijn excuus, meneer Simon, maar hoe kan ik kalm blijven als zo'n domme stagiaire steeds doorheen fluit? Je hebt haar zelf die fluit gegeven. Dat moest ik van jou! U. Het spijt me, Simon. Excuus voor deze consternatie. Hoe gaat het met je? Heb je kunnen slapen? Ik kom straks bij je langs als ik klaar ben. Oké? Hou je haks. Helga, luister. Inventariseer de medicatie en dien deze toe direct nadat de patiënt Tromp uit de narcose is ontwaakt. Ik weet heus wel wat ik moet doen. Ik ben geen domme stagiair. Nee, hoofdzuster. Dus neem je verantwoordelijkheid nu. En wat belangrijk is, dat je moet weten dat ik nog weefselmonsters heb afgenomen bij patiënt Tromp. Voor algehele check-up. Daarvan de uitslagen later op de dag. Tot zover de briefing. En excuseer je even bij Simon, die heeft gisteren heel wat voor zijn kiezen gehad. Dat heb ik net gedaan. Doe het dan nog een keer en dan nu met empathie. Ik ga naar de aubergine. Naar de OK. Oké, jongens. Aubergine tot halverwege slokdarm. Breng hem onder narcose. Maak alles gereed. Helga, zorg jij dat je Floortje alles laat zien. Het is belangrijk voor haar dat ze snel leert. Dokter Lelyveld, is het niet wat heftig voor een stagiaire om nu al bij zo'n operatie te kijken? Het is een jonge meid en al dat bloed is misschien... Helga, het is een meid met genoeg pit. Ze wil graag leren. Doe wat ik van je vraag. Ik ben hoofdzuster Helga. Ik werk al jaren in dit ziekenhuis. Ik laat je zien hoe wij ons gedragen. Ik wil de rug recht, borst vooruit, en op zak, kleren strak. Elke dag mijn gezag, wees op tijd, anders krijg je spijt. Hij is nog niet helemaal weg, ik moet iets bijgeven. Ik heb 20 bijgegeven, nu moet hij weg zijn. Ik ben dokter Lelyveld en voer alle operaties uit. Er moet nog heel veel gebeuren. Er zijn weinig bedden, veel patiënten, moet nu door. Geen tijd voor kerstdiners, veel dossiers, blinddarm, aubergine, slokdarm. Dokter Lelyveld, de patiënt wordt benauwd. Zijn hartslag daalt. We moeten nu beginnen. Oké. De wereld is een ziekenhuis met heel
zieken en gewonden worden overal gevonden. Maar waar je ook gaat, wij staan altijd paraat. Het medicijn te vinden. En je arm of benen, zelfs je hart te verbinden. Floortje, waar ga je heen? Mijn naam is Floortje. Ik ben hier een stagiair. Ik moet nog zoveel leren. Ik blijf het maar proberen. Zuster Helga, ze kijkt me aan. Dus ik denk dat ik moet gaan. Doei! We gaan beginnen. Floortje, jij komt naast me staan. Helga, kijk goed of ze de juiste dingen aangeeft. Daar gaan we. Mes, Gaas, spreider, revel, rasp, zaag, hamer, homo, verband, klem, pincet, naald, boor, zuig, nap. steker! Floortje, wat doe je? Ze zijn toch stekker? Floortje, niet doen! Sorry, ik verstond stekker. Ik heb hem. De operatie is gelukt. De wereld is een ziekenhuis met heel veel operaties. Zieken en gewonden worden overal gevonden. Maar waar je ook gaat, wij staan altijd paraat. Het medicijn te vinden. En je arm of benen, zelfs je hart, zelfs je hart, zelfs je hart, zelfs je hart. Te verbinden. Meneer Simon. Gabi was weer hier binnengelopen en nu krijgt u ook nog een kamergenoot. Ja, waarom is dat? Ik snap het niet. Normaal gezien zou ik toch recht hebben op een eigen kamer? Zeker na de uitslag van het onderzoek. Dat klopt, maar we hebben een enorm gebrek aan ruimte. En ja, dit was toch de enige kamer waar een patiënt bij kon. Maar het is maar voor even een paar nachtjes en dan kan hij weer naar huis. Het was maar een onschuldig ongemakje. Sorry. Het moet moeilijk zijn voor u. Hoofdzuster Hakstra. Simon, Meneer Bovenkamp. ik zoek nog steeds een kerstengel. Ja, sorry, het spijt me, maar meneer Bovenkamp, ik heb geen tijd nu. Ik weet het, we zijn allemaal druk. We lopen maar te rennen als kippen zonder kop. Nog 1 week en we moeten beginnen met repetities, daarom. Een ziekenhuispsycholoog die een kerstspel wil maken met patiënten is nogal ongebruikelijk. Ik denk dat het goed is de patiënt op deze manier aan te reiken dat in een wereld waarin het lijkt dat alles hopeloos is, er zeer zeker hoop te vinden is. Wilt u niet meedoen? Ik word opgepiept. Ik denk dat het de kinderafdeling is. Excuseer. Nou, kijk Simon, daar gaat een kip zonder kop. Al die haast, consternatie, het is net alsof het allemaal zo belangrijk is. Kerel, ik luister. Wat bedoel je met allemaal? Gewoon alles, op tijd moeten zijn, iemand terugfluiten, het vinden van een engel. Oh, geloof me, engelen bestaan. Nou, dokter Bovenkamp, ik heb nog niet zoveel gezien van die zogenaamde engelen in mijn leven. Niks. Nee, dat snap ik. Je hebt heel wat voor je kiezer gekregen. Voor mijn kiezen en daarna door mijn strot geduwd. Wat vind jij dan nu belangrijk? Nu, op dit moment, niks. Behalve dan het belang van een eigen kamer, voor mezelf alleen en een stuk rust. Als dat überhaupt bestaat, rust. Nou, Simon, laat me je gerust stellen. Woordgrapje? Nee. Je bent hier slechts met z'n tweeën en alleen is maar alleen. En iemand bij je op de kamer is misschien een prachtige kans om verbinding met die persoon te maken. En hij met jou. Eigenlijk heel erg toepasselijk nu. Verbinding is ook een belangrijk thema in het kerstverhaal. Maar ik heb geen zin in verbinding of in een kerstverhaal. Ik wil rust. Rust. Innerlijke rust? Innerlijke rust. Ja, ik bedoel niet gewoon een rustige kamer of omgeving. Ik bedoel hier. En hier. U doelt op ons gesprek van vorige week. Ja, heb je goed geraden. Dan herinner ik u ook aan hoe ik er toen in stond. En dat is nog niet veranderd. I get the message. Oké. Maar wat betreft een rustige kamer weet ik zeker dat als je kenbaar maakt aan je kamergenoot dat je behoefte hebt aan rust, dat hij daar absoluut rekening mee zou houden. Meneer Tromp komt uit de narcose.
Zuster Helga, wat nu? Wel, Floortje, wat heb je op de opleiding geleerd? Je behoort het te weten, want nu moet je het in de praktijk brengen. Theorie en praktijk zijn twee heel verschillende dingen. Stage is toch ook om te leren? En we hebben het vak ontwaken uit narcose nog helemaal niet gehad. Dat zal ik wel in je evaluatierapport moeten noteren, kind. Ik schrijf alles op. Wel nu, denk goed na. Het is logica. Iemand ontwaakt uit narcose. Wat is dan het eerste dat je doet? Doodgewoon rustig blijven. Ja, Logica, Floortje. Logica. Kippen zonder kop hebben geen logica. hij doet urg. Urg, ja, dus? Ik weet echt niet wat ik bij urg moet doen. Nou, ik weet het wel, maar jullie luisteren niet. Als iemand uit de narcose komt, moet je wel iets doen. Je moet echt iets doen. Gewoon rustig blijven. Een infuus. We moeten een infuus aanleggen. Nee, je moet nooit een infuus aanbrengen bij ontwakende patiënten. Misschien is dat het ontwaken bespoedigt? Zetpil met sambal? Ik ga weg, ik word hier onrustig van. De dokter roepen misschien. Je moet nog een hoop leren. Goed, ik doe het 1 keer voor. Kijk, 1, hij transpireert. 2, hij zegt urg. En let op 3, hij beweegt wat onrustig. Nou, wat doe je in zulke gevallen? Nou? Dan zeg je, hallo meneer Tromp, hoe voelt u zich? Kijk, hij is helemaal blij. Was dat nou zo moeilijk? Dat zag er niet zo moeilijk uit. En toch kon je het niet. Kom, ik heb een opdracht voor je. Bedenk iets wat je kunt en ga dat dan doen. Ik zou de kussens van meneer Simon kunnen opschudden. Goed, dan kom ik straks kijken of het is gelukt. Alsjeblieft niet te laat, want dan is het kussen weer ingedeukt door het hoofd en lijkt het alsof het opschudden niet is gelukt. Waar zie je me voor aan? Ik weet heus of een kussen is opgeschud of niet. Ik zie dat aan de randjes. Je doet het goed, hoor, kind. Dank u wel. Ik ben blij dat ik zoveel kan leren van zuster Helga. Meneer Tromp, hoe voelt u zich? Ja, ik schrok wel even, maar het gaat alweer. Dat is fijn. De dokter komt zo meteen om te kijken of de operatie is gelukt. En er is zo meteen bezoekuur. Verwacht u bezoek? Ja, nou, als al mijn vrienden en familie komen, dan is 1 bezoekuurtje veel te kort. Leuk dat u zoveel bezoek krijgt. Dat is ook gezellig voor meneer Simon. Ik zal zorgen dat er extra koffie klaar Ja, staat. ja. Met mij. Goed. En hoe gaat het met mijn lieve lekkere Brad Pitt? Ik mis jou ook. De dag duurt zo lang. Nou, moet je kijken, wat een lief kind. Ze is helemaal verliefd. Maar die ander, ik schrok me de pokken van dat witte gezicht met die knot. Mijn hechtingen knapten er zo wat van. Zuster Helga die komt te hakkig door de bocht, maar ze bedoelt het niet slecht. Ze wil gewoon dat alles hier netjes verloopt. Lekkere knuffelpanda van me. Nou, ik ben geen marmotje. Ik heb geen knaagtandjes. U ligt hier al lang? Het valt wel mee, morgen 5 weken. Ik ben een tijgerinnetje. Zo. Nou ja, dat ga ik niet halen hoor. Ik heb binnen een paar dagen vertrokken. Blinde darm. En wat heb jij? Simon van der Meer, Pardon? zo heet ik. Simon van der Meer. Oh, ja, zo. Ja, Albert Tromp is de naam. Aangenaam. Jij rups je nooit genoeg. Als je lief bent, dan ben ik je groene slaablaadje. Ik moet heel gauw ophangen. Ik zie je vanavond. Ja, kusje. Zo, heb je de kussens opgeschud? Ja, en ik heb ook gezorgd dat alle randjes recht zijn. Precies zoals u zei. Wat zie je daar? Wat bedoelt u? Wat ik zei, wat zie je daar? Ik zie 2 bedden met 2 patiënten. En? Een tafeltje. Nee. Geen tafeltje. Wat zie je hier? Ik zie u staande naast het bed van meneer Simon. Het kussen. Er is ook een kussen. Ja, er is ook een kussen. En wat is er met het kussen? Het ligt achter het hoofd van meneer Simon. Het randje, het linkerbovenhoekstukje van het randje. Wat is er met het randje? Een kreukje. Er zit een kreukje in het randje. Ach mensen, niet zo. Wie geeft er nou om een kreukje? Ik geef om een kreukje. En u mag blij zijn, want als u straks een gedeeltelijke dwarslesie heeft vanwege een ondeugdelijk opgeschud kussen, dan zit u met de gebakken peren en niet ik. Trut. Ze heeft de kussens fantastisch opgeschud, zuster Helga. Ik heb gewoon liggen woelen. Ja, het is hier een ziekenhuis, geen militaire kazerne. En nu liggen, op de plaats rust.
Volgens mij moeten we hier zijn. Want ik zie dat nummer ergens. Ja. Oh, hier moeten we de Ja, binnen. hier zo, hè? Ja, ben ik al? Ja, hier, kom. Ja. Oh, Oh ja, hier. we zijn er. Goedemiddag, welkom. U bent? Johnny Beetjes en dit is Treini Tromp. Ik ben Gijs Tromp. Oh, u bent een bezoek voor meneer Tromp. Ja. Krijg nou wat Siem. Hey, daar is mijn familie en mijn beste maat Johnny. Hey, nou, zet je nou maar eens grap. Hey, Johnny, Treini, Gijsje! Wacht eens even. Het is nog geen 2 uur. Kunt u allemaal nog even op de gang wachten? We komen voor meneer Tromp. Het is nog geen 2 uur en het bezoeken is om 2 uur. Ja, mijn horloge zegt 2 uur. 30 seconden. Mijn horloge zegt ook 2 uur. Mijn horloge doet het niet meer. Luistert u alstublieft. Voor het welzijn van de patiënt is het bezoek er op precies 1 uur gezet. 60 minuten. Het is heel belangrijk dat de patiënten kunnen herstellen. En die 60 minuten gaan in over 30 seconden. En 10 seconden om precies te zijn. Oké, 10 seconden. Dus ik wil u verzoeken om... 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bezoekuur. Hey, Albertje! Oh, gezellig. Zorg jij even de koffie en de Ja, thee? broertje, Gijsje. Hey, ah, jongen, kom maar. Hè. Hey, wat zie je er bleek uit, kerel? Ja, hallo, zeg, ze hebben mijn blinde darmpje eraf gesneden. Ja, je hebt ook een oogstemmetje. Het lijkt alsof ze een ander darmpje af hebben gesneden. Nou, Nou, Johnny, niet van die rare grappen maken. Je zit hier wel in een ziekenhuis. En er ligt nog iemand in dat bed daar. ah ja, zusje, hij maakt maar een geintje. Hè. Dat is Simon daar in dat bed daar. Oh. Aangenaam! Ja, maar dat zijn geen dingen om grappen over te maken. Medische fouten worden heel gauw gemaakt. Nou, bij mij is er geen fout gemaakt. Alles werkt nog. Ik heb vanochtend nog het bewijs geleverd. Ja, in zo'n glazen plasflesje zeker. Ah, Johnny, hou je fatsoen. Wat doet die vent met dat gordijn? Ja, weet ik veel. Hé, hey, Siem, waarom trek je dat gordijn nou dicht? Misschien gaat hij gewoon slapen. Ja, Die meneer wil gewoon even alleen zijn. Gewoon even alleen. nou, help me even uit bed. Dan gaan we even daar bij de tafeltje zitten. Je bent net geopereerd. Je moet rustig aan doen. Ja, dan scheurt je gehechte wond open. De bacterie-infecties en dan word je zieker en uiteindelijk ga je... Ik ga niks. Ik blijf niet liggen. Kom op, help me even. Nou, het is een wonder. Hij vraagt om hulp. Ja, kom op. Oh, Ja, doe nou maar voorzichtig, dadelijk ploppen je hechten hier eruit. Ach, jij ziet ook altijd beren op de weg. Op ieders levensweg bevindt zich minstens 1 beer. Maar meestal zijn het er meer. Hey, Sim. Hey, we gaan even bij dat tafeltje zitten, dan heb je minder last van ons. Hè? Kom er anders even bij zitten. Ja, oké. Voorzichtig. Nou, zeg over beren gesproken. Hoe gaat het eigenlijk met jouw knuffelbeer? Wie? Hans? Ja, Hans. Hij heet toch Hans? Ja, Hans de Beer. Ja, Hans de Beer. Nou, gaat goed hoor. Ja, waarom is hij niet mee dan? Oh, gewoon. Hij heeft het druk. Hij heeft het altijd druk. Ze zit altijd alleen. Altijd alleen. Ja, wat is daar nou mis mee? Hij heeft het gewoon druk. Het is gewoon druk. Jij zoekt altijd voor die drukke vriendjes uit. Je exen waren allemaal stuk voor stuk druk. Die Erik de Vos, die was ook altijd druk. Druk. Ja, dat was nogal wiedis, want die had een drukkerij. Dan moet je 's nachts werken. Oh, ja, 's nachts werken in de kroeg. Ja. Gaat dat gordijn weer? Hij wil gewoon even alleen zijn. Nou, kunnen we dan even op een rustiger onderwerp overgaan? Het gaat hier tenslotte om Albert. Hoe voel je nou, schat? Sorry dat ik onderbreek. Wilt u misschien koffie of thee? Oh, helemaal vergeten. Kijk eens, Albert. Voor jou. Au. Kun je lekker op krachten komen. Ik weet niet of dit wel mag. Wat mag? Alcoholische consumpties, dat is niet echt goed voor herstellende patiënten. Hoezo dan? Zijn blinde darm is er al uitgehaald. Die liggen ergens uit te drogen in de prullenbak. Ja, en alcohol is er natuurlijk ook heel erg goed, want dan kan het een beetje ontsmetten allemaal. Ja, nou, Je kunt beter even naar de zuster luisteren. Het is allemaal al erg genoeg. dank u wel. Ik ga koffie en thee halen. Oh, hé schat, neem ook wat glazen mee en wat ijs. Ja, nou, Hey, koekoek. Haha, kijk eens wat een mooi flesje. Zit niet te kriezorren achter die fritrage, man. Kom, doe gezellig mee. Johnny, kom op. Je geneert die meneer. Ach, wat een geleerde taal, weer geneerd. Ja, is het hier een academisch ziekenhuis of zo? Nou, Gijs heeft toevallig wel geleerd. Kan hij het helpen? En wat doet hij ermee? Hij zit op Schiphol achter het loket voor gevonden voorwerpen, terwijl hij gestudeerd heeft. Wat deed je ook weer? Biosofie of zo? Biologie. Sophie is mijn ex, maar die leeft niet meer. Die deed toch van die fladderdingen met van die flapvleugels?
Vlinders, daar ben ik op afgestudeerd. Ik heb nou eenmaal mijn droombaan nog niet gevonden. Nou, misschien moet je een keer kijken bij gevonden voorwerpen. Niet leuk. Het is tijdelijk. Ach, Gijs, het is al 10 jaar tijdelijk. Misschien fladdert een keer een rakenvlinder in je loket binnen. Ja. Misschien is het wel een eendagsvlieg die na 1 dag de pijp uitgaat en jij blijft achter met het geld. Ja. Alsof je daar gelukkig van wordt. Ja, Gijsie, moet je voorstellen. Moet je voorstellen, wacht even. Kijk, een groot huis. Groot. Een vette bolide. Moet je kijken hoeveel vrienden je krijgt. En nu, om 5 uur mag je naar je huisje in Oost. Boodschapjes halen bij de Aldi. Eens persoonsmaaltijdje in je magnetronetje. Ping! Kijk je goede tijden, slechte tijden op een bankje in het donker van Ikea. Oh, jongens, haal nou toch eens op. Goeie vrienden zijn niet zo makkelijk te vinden, ze groeien niet aan de bomen. Nou, ho, zeg, jij hebt genoeg vriendjes uit de bomen geplukt. Ja, en wat heeft het me opgeleverd? Allemaal rotte appels. Ja, het is maar net hoe je het bekijkt, zusje. Zie het als het overleven van de sterkste. Het survival of the fitness. Ja, kijk naar mij, bouw wat op, kijk naar mij. En kijk naar mij! Het leven overkomt je, Albert. Overgeleverd aan willekeur. Inderdaad. Ja, en ik begin altijd met alles en ik eindig altijd eigenlijk weer met niks. We zijn allemaal alleen. Onbewoonde eilandjes in de wijde oceaan. Elk met een eenzame palmboom die geen schaduw geeft. Langzaam verdrinkend in de stijgende zeespiegel. Global warming noemen ze dat. Maar het is nog nooit zo koud en kil geweest als nu. Jongen, zeg. Kunnen we niet over wat leukere dingen praten? Nou, eindelijk brak je iets verstandigs uit je kanus. Gijs, we houden dit wel even gezellig, hè, schat? Dadelijk rukt die vent dat hele gordijn nog naar de gallemiezen. Ja. Gallemiezen? Gallemiezen, ja. Tijd voor een lied met Polonaise! Nee. Ga nou zitten. Oh. Zit je zielig met de gallemiezen? Au. En kan je in je plasfles niet meer piezen? Pak dan de eerste beste volle whiskyfles. Al is het een uur of 3 of 4 of 5 of 6. Ja. Sorry hoor, meneer. Het is typische familie Tromp hier. Altijd gezeik. Geef die hoor! Oh, zijn we niet te lawaaien? Nee hoor, brengt leven in de brouwerij. Brouwerij! Nou, je toch ging! Vandaag geen bezoek. Nee hoor, maar dat geeft niet. Ik krijg niet flink meer van een arbeidsbezoek. Oh, als we te luid worden, zegt u het maar, hè? Het is ook altijd wat. Het is altijd wat met ons, gemekker en gezeur. Altijd heel luidruchtig en zo crazy als het deur. Toch zijn we echt familie, maar geloof me, het is soms zwaar. Daarom brengen we de lol erin, want we geven om elkaar. Niemand geeft er om mij. Ach, je wil maar even doen. Ja, zo. En dan even klappen, Ja, hè? goed zo. Ja, Iedereen met even z'n allen. meelopen. Handjes in de lucht. Ja, daar gaan we weer. Goed zo. Nog niet toeteren. Ja, goed Oké, zo. wij gaan nog even door. Daar komt die opletten. Tweede complex. Dus we gaan nog even door. Een uur of 17. Zeg, heb jij mijn zuster Helga? Nog die aubergine gezien. Die ligt op de OK. Naast mijn blind orgaan. Ja, kappen nou. Rustig aan. Ik zal Floortje even bellen. Ja, ik lust wel een banaan. Een banaan? Ja, weet ik veel. Oh, Ik die zeg maar wat zit er krijg niet je. Maak er een feest van. Met z'n allen. Elke dag weer. Heb je een oer. Moet het zo zien. Lekker. Vier dan het leven. En heb het fijn. Het is al zo mooi om bij elkaar te zijn. Met z'n allen. Iedereen, leven. Vier dan het leven. En het is fijn. Vier dan het leven. Doe het zo weer. Oh, doe het op zin. Vier dan het leven. En heb het fijn. Het is al zo mooi. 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 Het is al zo mooi om bij elkaar te zijn. Goed zo. Koffie en thee. Hey, schat. Heb je glazen meegenomen? Je zou ook ijs meebrengen, hè? IJs meenemen? Glazen meenemen? Ja, schat, doe jij dat even. Die ander is het vergeten.
Whisky? Wil jij heel even met mij meekomen? Hé, ijskonijn, kom hier met die fles. We drinken hier geen alcohol, meneer. Maar dat is een cadeautje voor Albert. Dan houden we hem voorlopig even apart totdat meneer Albert wordt ontslagen. En dan kan hij het mee naar huis nemen. Maar van die andere zuster mocht het wel. Dan is het maar goed dat ik het op tijd heb voorkomen. Anders was zij eerder ontslagen dan meneer Albert. Ach, mevrouw. Hé, wat is nou een flesje whisky? Het brengt een beetje lol in het leven. Er wordt hier niets gedronken. Punt. Zo. U bent zeker niet getrouwd? Nee. Dacht ik al. Zeker jaren vrijgezel. Wat heeft dat hiermee te maken, meneer? Heel veel, mevrouw. Zonder veel van u te weten kan ik nu al een psychopathisch oordeel vellen. U bent streng, hard, wil de baas spelen. Dat schrikt mannen af. Kijk, je hebt wel zo'n lekker zussenspakje, Jan. Maar eigenlijk heb je de broek aan. En mannen willen geen baas spelen, de vrouwen die alles voor het zeggen wil hebben. Dat schrikt mannen af. Dat is geestelijke castratie. En geen man wil gecastreerd worden. Als je niet uitkijkt, eindig als een oude vrijster. Helemaal alleen met je gecastreerde kater. Nou. Johnny. Zo doe je toch niet tegen een vrouw? Dat kan je toch niet maken? Ik zou maar een toontje lager zingen. Schat, ik kan hogere tonen zingen dan Gerrit Joling. Mij is het zingen al lang vergaan. Ha, zeker toen je meedeed aan The Voice en die ene hoge toon niet haalde. Toen wou je wel willen dat je gecastreerd was geweest. Hoezo? Ook zonder castratie heb ik die hoge toon gehaald, hoor. Diep van binnen zijn we allemaal gecastreerd. Nou, ik ga er voor tussen. Ik moest zingen in Café Malababbe. Solo-concert. Moet je nou al weg? Ja, sorry, maatje. Maar fijn dat ik het toch even was, toch? Ja. En vergeet die whisky niet. Hou je haaks. Ik zie je. Ja. Ajuus paraplu's. Ja, krijg het apenzuur. Dat zijn nou vrienden voor het leven. Dat moet er mij ook wel gaan, sorry Albert. Sorry schat. Gijs, kom hier mee, want je moet op tijd thuis zijn. Ik hoef nog niet naar huis. Er is niemand die op mij wacht. Ja, nou misschien zit er een vlinder in je raamkozijn. Niet grappig, Albert. Ja, ga nou maar. Vaarwel. Lekker hoor, van je familie moet je het hebben. Ik zit hier heel alleen kerstfeest te vieren. De straf die ik verdiend had, zit ik uit. Ik lig in het ziekenhuis, mijn blinde darm eruit. Die zit ergens in een reageerbuis. Je bent een engel, schat. Wat een idee. Een weekend Parijs voor 2. Ik heb nog vakantiedagen. Als ik misschien de hekslief aankijk, dan geeft ze me vrij. De heks, ja. Welke heks? Leg die hoorn neer. Ik moet ophangen. Ik spreek je straks. Kusje. Welke heks? Helga de witte winterheks. Zuster Helga, kunt u me helpen? Ik krijg Gabi niet mee. Hier. Neem dit fluitje en fluit erop. En jij, jonge dame, meld je over een half uur precies in de personeelskamer voor een pittig gesprek. Helga, hak, vlees. De witte winterheks. Gabi. Dat is niet lief. Helga is geen heks. Ik heb zonder kop. Ach, ik kan haar wel begrijpen. Ik was net aan het bellen en ik noemde haar heks. Dat was ook niet echt oké. Oh, je verdedigt haar? We staan allemaal onder hoogspanning. De drukte, geen bedden beschikbaar, te weinig personeel. Je hebt gelijk. En kerstsfeer is momenteel ook ver te zoeken hier. Er is ook helemaal geen versiering in deze kamer trouwens. Dat zou ik kunnen doen. Ik kan in ieder geval 2 kerstbomen neerzetten. En de rest komt later ook. Goed idee. Ik heb post voor de heren meegebracht. Kerstkaarten. Die kunnen ze dan elk in hun eigen boom hangen. Ik ga ermee aan de slag. Blijf hier even staan, oké? Goedemorgen, heren van der Meer en Tromp. Er is post. Kijkt u eens, er zijn kaarten voor u bezorgd. U moet het zelf even sorteren. En misschien is het een idee om de kaarten in de kerstbomen op te hangen. Floortje komt de kamer hier versieren. Een psycholoog die post bezorgt. Ik breng overal het goede nieuws. En binnenkort is de kerstvoorstelling.
en ik zoek nog steeds een engel. En ik zie er hier 2 liggen. Ja. Kan ook gewoon vanuit bed, hè? Dan bouwen we daar van watten grote wolken bij. Ja, ik geloof helemaal niet in die fabeltjes over engelen. Ik bedoel, ik ben geen kleuter meer. Ik heb er al een heel leven op zitten en ik heb het mijn leven gemaakt. Hè. Ik heb het gemaakt. Hè. Geen engeltjes, geen God, niks, alleen ikzelf. Niets of niemand krijgt mij eronder. Ach, wacht maar af. Vroeg of laat geeft het leven jou cadeaus die dat je niet leuk vindt en waar je niks aan kan doen met jouw self-made man attitude. Je hebt niet alles zelf in de hand. Hallo, zeg, je lijkt mijn zuster wel. Heren, dank u wel. Inderdaad, Simon. Het leven lijkt overgegeven aan willekeur. Maar kerst is geen fabeltje, Albert. Het is een antwoord, een reactie. Het is een cadeau. Een cadeau. Kerst is grote business. Daar heeft hij het niet over. Ik weet wat u bedoelt met cadeaus. Ons gesprek van vorige week. Dat is precies wat ik bedoel, Simon. Cadeau, van wie dan? Wat nou? Doe mee met het kerstspel. Dan weet je wat ik bedoel. Ik moet gauw naar de kinderafdeling toe. Er is een optreden van Clinic Clowns. Maar ik kom erop terug. Kom, Gabi. Floortje, kun je mij helpen? Hallo. Hierheen. Hallo. Hierheen. Ja, kom maar, jongen, kom maar. Recht, ja, goed. Zo, dat is een hele stapel. Ja, en het is nog wel mijn eerste dag in het ziekenhuis. Er zal ook wel wat voor mij tussen zitten, hoor. Nou, het zal al wel allemaal het meeste van mij zijn. Ik krijg thuis ook altijd veel post. Reclamefolders, zeker. Nou, niks mis mee, toch? Och, al die troep dat ze jou willen nasmeren waar je niks aan hebt. Nou, soms toch wel. En dan staan er dingen in waar je anders nooit aan hebt gedacht. Zoals wat? Zoals wat? Ja. Kijk. Hier. Kijk. Zoiets. Prachtig, toch? Nou, prachtig. Nepdrollen in de aanbieding. 3 voor de prijs van 1. Lichtbruin, donkerbruin en amber. 3 dagen in de aanbieding bij het Pipo-paleis. Wie noemt er zijn winkel nu ook Pipo-paleis? Ik. Hoe bedoelt je? Het Pipo-paleis is van mij. 6 filialen. Hey. Allemaal van u? Ja. Dan is het Pipo-paleis wel een heel toepasselijke naam. Wat wil je daarmee zeggen? Dat ik de post ga sorteren. Zuurpruim. Deze is voor Albert Tromp. 1-0. Nou, maak opa lees voor. Pardon? Ik kan nog niet zo goed focussen met mijn ogen door de narcose, denk ik. Oké. Lieve baas. Die zijn van Sientje en Fiedel. Dat zijn mijn medewerkers in mijn winkel op de Rozengracht. Ja, ze dragen me op handen. Wat schrijven ze? Lieve baas, veel beterschap. De zaken gaan goed. De aanbiedingsdrollen racen over de toonbank. Het lijkt wel diarree. Ha, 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 ha. Ja, de zaken gaan goed. Volgende kaart. Lieve schat. Die is van Sonja. Nee. Tanja? Nee. Sabine. Nee. Svetlana? Miep? Clara? Isolde? Lisbeth? Bart. Bart. Oh, ja, het is niet wat je denkt hoor. Ja, nee, je kent het hè, kameraden onder elkaar, Bart. Maar ik zelf, nee, helemaal niet hoor. Kijk, ja, ze zijn vreselijk creatief met kleding en ze zijn vaste klant van mijn winkels. Maar dat is eigenlijk ook alles, hè. Wat schrijft hij? Beterschap, kerel. Ontzettend blij met mijn nieuwe aankoop uit jouw winkel. Heel blij met mijn nieuwe sneeuwwitje jurk. Andere kaart. Kijk. Deze is voor mij. 2-1. Yes. Oké, nou moet jij ook jouw kaart voorlezen. Oké. Veel beterschap. Geachte heer Van der Meer, veel beterschap en dat u weer snel naar huis kan. Van wie? Van wie? Gemeentelijke sociale dienst.
zijn dat je collega's? Ja. Nou, dan zijn die zielepoten die een uitkering genieten toch nog ergens goed voor jouw baan. Zielepoten, het zijn wel mensen, hoor. Ach, ik heb helemaal geen geduld met losers met een slachtoffermentaliteit. Kom op, maak wat van je leven. Zuurdoenerij helpt er helemaal niet bij. Maar trouwens, jouw kerstboom is helemaal leeg. Heb jij geen fans die je kaarten sturen? Trek je daarom steeds zo zuur je gordijntje dicht? Nee. Dat is omdat ik u zelf ingenomen geblaad uit je stomme piepokop al na een paar minuten spuugzat was. Goed hoor, sukkel, goed hoor. Oh ja, trek je gordijntje maar dicht. Nou, wat jij kan, dat kan ik ook. Ja, hier, zo. Ja, ik hoef jouw zure kanus helemaal niet meer te zien. U heeft gebeld? Gaat het met u? Nee, het gaat helemaal niet. Wat is er met u? Vertel. Die vent hiernaast. Meneer Tromp? Ik wil dat hij naar een andere kamer wordt verplaatst. Krijg nou wat. Meneer Simon, dat heb ik u proberen uit te leggen, maar dat gaat helaas niet. Maar dan probeert u maar ergens anders plek te maken. Ik trek het niet met die vent. Hij neemt hier krijzend alle ruimte in, samen met zijn krijzende familie. En hij verzuurt hier alle ruimte met zijn zuurpruim. Ik word er gek van, zuster Helga. Jullie lijken wel 2 kleine kinderen. Gedraag je gewoon volwassen, dan valt het heus mee. U hebt makkelijk praten. U ligt niet de hele dag naast zo'n opschepperige blaaskaak. Of naast een zurende zeurpruim. Wat denken jullie? Dat het hier een hotel is waar je zelf je kamer kunt kiezen? Nou, deze herberg is vol. Leg me dus noods in de stal. Ja, bij de andere ezels. Goed, ik zal het met dokter Lelyveld bespreken. Wat wilde je bespreken? Oh, Hans, dokter Lelyveld. Sorry. De situatie hier is een beetje uit de hand gelopen. Van der Meer en Tromp kunnen niet met elkaar overweg. We moeten ze misschien uit elkaar halen. Zuster Helga, kunt u alstublieft naar de kinderafdeling komen? Wat is er? Is het ernstig? Ja en nee. Ja, wat nou? Is het nee of ja? Nee, een probleem met de klinieclowns. De klinieclowns kunnen wachten. Zie je niet dat ik met dokter Lelyveld in gesprek ben? Ja, maar... Ga terug, los het zelf op, daar loopt je stage voor. Zet desnoods zelf een rode neus op. Dat is niet aardig, Helga. Ik ga met Floortje mee. Ik spreek jou later. Wat? Hans? Wacht, Hans! Hier kunnen we ons verstoppen. Ga jij achter dat ene bed zitten, ga ik achter het andere. Nee, sukkel. Ik ga achter dat bed, jij achter deze. Ik dacht dat je zei dat ik me achter dat bed moest verstoppen. Nee, ik zei jij achter het ene en ik achter het andere. Ja, maar ik dacht dat dat het ene was en deze het andere. Nee, sukkel, het is andersom. Andersom. Het ene is dat, het andere is deze. Nee, het andere is dat en het ene deze. Ja, dat zeg ik. Het ene is dit en het andere is dat. Nee, het andere is deze en het ene dat. Doe normaal, man. Krijg het apenzuur. Wie ben jij? Ik ben Okko, de kliniekclown. En dat is Plokko. Plokko, sukkel. Oh ja. Hier is Plokko. Goedemorgen, er glooit weer een nieuwe dag. Oogjes open, het zonnetje schijnt. De lucht knispert koud, maar wij zijn hier om jullie hartjes te verwarmen. Kom, zit rechtop. Au, Ik schud je kussen op. Ja, au. Is hij nou niet mooi? Is hij nou niet mooi? Okko, kijk nou. Wat, Plokko? Je doet het niet goed. Wat doe ik niet goed? Het kussen opschudden. Oh nee. Nee. Wat is er dan, Plokko? Er zit nog een kreukje. Waar dan? Daar, in het randje. Oh! Wat? Oh, Okko. Daar.
Wat is daar? Er is er nog één. Ja, je hebt gelijk, er is er nog één. Wat fijn. Wat is fijn? Er is er nog één. Ja, en? Dat betekent... Dat betekent... Dat betekent... Je bent niet alleen! Wacht. Wacht. Hij slaapt nog. Ja, hij slaapt nog. Ha, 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 ha. Spannend! Ja, spannend. Man, wat spannend. Ik kak in mijn broek van de spanning. Wat betekent dat, Okko? Dat we... Ja? Dat we hem moeten wakker maken! De toeter. De toeter. De toeter? Pak de toeter. Nee, jij hebt de toeter. Nee, jij. Nee, jij hebt de toeter. Nee, dommerik, jij. Nou, dat mag je niet zeggen. Ik ben geen domme rek. Pak de toeter, hij zit in je zak. Huh? Ha? De toeter. En kijk eens, ik heb ook een toeter. Ik heb een toeter. En ik heb ook een toeter. Jij een toeter, ik een toeter. Wat zijn dat, Okko? 2 toeters. Wat is dit? Sesamstraat? Zullen we... Oh, zullen we sluipie doen? Ja, we gaan sluipje doen. Ja, sluipie. Sluipie? Sluipie. Sluipie? Sluipie. Sluipie? Sluipie. Sluipie? Ja. Wat is dat voor lawaai? Ah, de Klinihex. Kleenex, goeie. Sorry. Wat heb ik jullie gezegd? Dat we... Ja? Dat we zijn ontslagen. Inderdaad, jullie hadden het pand moeten verlaten. Geeft u ons alsjeblieft nog een kans. Kans? Een kans? Ja, we deden het toch best goed. Ja, we hebben een hele kinderafdeling kunnen doen vanmorgen. Ja, nadat we onze act hadden gedaan, waren ze allemaal wakker en vol energie. Ja. Ja, kleine Samuel was zo enthousiast dat hij met spoed aan de beademing moest. Ja, dat wel. En kleine Chantal hing krijsend in de gordijnen terwijl ze haar ochtendgranula uitkotste. Ja, dat ook. En Klaartje Driekers heeft midden op haar bed zitten poepen. En kleine Wiebe heeft het met zijn blote handen gepakt en door de zaal lopen smijten terwijl hij schreeuwde: Goedemorgen, er gloort weer een nieuwe dag! Dan hebben ze toch iets van het optreden meegekregen. Dit was jullie laatste kans. Jullie laatste kans nadat jullie act op de seniorenafdeling vorige maand ervoor had gezorgd dat mevrouw Springer het veld een hartstilstand kreeg. Ja, maar die was al heel oud. 55. Alsjeblieft, zuster Helga. We hebben een hele nieuwe act voorbereid met een hele mooie grote slagroomtaart met een... Uit mijn ogen! Meneer Simon, gaat het wel met u? Meneer Simon, wat is er? Ik denk dat ik een slechte dag heb. Hij heeft altijd een slechte dag. Ik ga uw temperatuur opmeten. Zeg, doe dan even dat gordijn dicht. Ik heb geen zin om een kont in beeld te zien. Dat doen we niet meer zo, meneer Albert. Heb je een scheet gelaten? Meneer Albert, hoe voelt u zich? Niet goed. We moeten dokter Lelyveld erbij halen. Wat is er aan de hand? Hans, dokter Lelyveld. Meneer Simon, hij heeft koorts 40,3. Dat was eergisteren ook al, zie ik. En de hartfrequentie neemt toe. Heeft u zich druk gemaakt vanochtend of gisteren? Ik voelde mij gisterenavond niet zo goed. Ik ben gisteren even uit bed geweest. Dat is op zichzelf niet zo erg. Ik voelde mij toen ook niet zo goed. Ik kan me voorstellen dat u piekert en dat u slecht slaapt. Ik denk dat het verzuring is. Ik denk dat hij doodgaat.
Zorg onmiddellijk voor een dosis midazolam. Floortje, haal even een dosis van 1 milligram. Dat kan ik wel halen. Floortje is nog in opleiding. Floortje weet heel goed wat ze doet, Helga. Ze heeft ervoor geleerd. Ja, maar misschien is het beter dat zuster Helga ermee Nee, Floortje, jij weet ook waar het ligt. Kom op, schiet op. En Floortje, ik wil dat jij het toedient. Intraveneus en langzaam. Check voordat je dat doet eerst of je de juiste medicijnen... Helga, kom eens hier. Wat is er met je? Je bent jezelf niet. Niets. Er is niets. Je bent geprikkeld, bazig, controlerend. Je loopt dat meisje te koeieneren. Zo ken ik je niet. Ze is van jou afhankelijk en jij laat haar vallen. Nou, dat moet jij zeggen. Je hebt me ook laten vallen. Ah, is dat waar het over gaat? Je hebt me laten vallen als een baksteen. Ik kon het niet meer, Helga. Het is over. Nou, alles wat ik voor je heb gedaan. De heerlijke tijd die we hebben gehad. Samen. De plannen die we hadden. Samen opereren. Jij de scalpel en ik de beademing. Was ik niet genoeg? Het was fijn, maar Je kon je handen niet afhouden. Van de stagiaire Sherida, Wilma, Juliana. Ik wilde je niet kwetsen. Maar dat deed je wel met verpleegsters in opleiding. Ah, je bent jaloers. Ik ben gekwetst. Maar dat is geen reden om dat meisje zo te koeieneren. Floortje is knap. Ah, is dat het? En Floortje heeft een vriend. En je ziet dat ze gelukkig is. En dat haat je, omdat jij dat niet hebt. Dat kun je niet maken, dit onprofessionele gedrag. Het gaat hier om mensenlevens. Je was zo mooi. Maar je bent veranderd in een boze, bittere vrouw die iedereen om haar heen van zich afslaat. Ah, Floortje. Laat eens zien. Ik wist niet meer welke de goede was. Welke denk je? Deze. Floortje, dat is morfine. Als we die dosis aan meneer Van der Meer zouden geven, zou die binnen een uur dood zijn. Oh, dat wist ik niet. Zegt u alstublieft niks tegen zuster Helga. Oké, van mij hoort ze niets. Nou, vooruit, dien het medicijn toe. Ik ga zo naar Bovenkamp. De sfeer in deze kamer is voor beide patiënten behoorlijk stressvol. En we hebben momenteel geen mogelijkheid om ze uit elkaar te plaatsen. Alles is vol. Ik heb een idee, als ik dat mag aanbieden. Vertel. We organiseren een kerstdiner. Op deze kamer, voor Simon en Albert. We maken het gezellig. Misschien helpt dat. Ik weet het niet. Als de sfeer niet verandert, gaat een kerstdiner ook niet helpen. We vragen of Bovenkamp je wil bemiddelen. Hij geeft ook workshops. We laten hem hier een workshop geven om ze nader tot elkaar te brengen. Ik ga naar Bovenkamp. Hoi schat, met mij. Oh, sorry dat ik stoor, schat. Ik heb zo net iets verkeerds gedaan. Iets wat grote gevolgen had kunnen hebben. En ik ben heel erg geschrokken en ik heb het even nodig om met je te praten. Ik voel me zo onzeker en ik... Wat? Ongelegen. Sorry. Overmorgen? Oké, ik zie je overmorgen. I love those J-I-N-G-L-E bells. Oh, those holiday J-I-N-G-L-E bells. Oh, those happy J-I-N-G-L-E-B-E-L-L-S. I love those J-I-N-G. Goedemorgen, heren. Simon, ik zie dat je bent opgeknapt. Ik zit te lezen. Kom even bij de tafel zitten. Waarom moet ik bij die tafel gaan zitten? Zal ik zo uitleggen. Albert, ook aan het lezen? In een kleurrijke folder van het Pipo Paleis? Kom even bij de tafel zitten. Wat, bij die zuurpruim? Nee, dank je. Doe niet zo koppig. Geef die folder terug, ik blijf in bed. Ook als ik zeg dat ik voor het kersttoneel veel kostuums nodig zou hebben? Ha, zie je, het gaat je om kerst. Nou, doei. En dat ik, omdat ik genoeg budget heb gekregen, al die kostuums misschien zou bestellen voor een goede prijs bij het Pipo Paleis?
Dank u wel allebei. Dit is nou precies waar ik het met u over wil hebben. Gabi! Heren, mag ik uw aandacht? Schip, ahoy! Schip, ahoy! Wie zijn wij? Nou? Peppy en Kokkie? Nee, wij zijn Kerstkotter de Verbinder. Een schip op de 7 zeeën van het leven met de missie om mensen met elkaar te verbinden. Schip, ahoy! Hallo daar, u daar alleen op uw eiland. Kom, zwaai even terug. En u daar op dat andere eiland. Reageer, reageer. Ja, wat nou? Wat is dit nou voor onzin? De sfeer in deze kamer is onder het nulpunt omdat u elk op uw eigen eiland zit. En via deze workshop ga ik jullie met elkaar verbinden. Met hem verbinden? Ja. Never. Met hem vastbinden, dat zou ik doen. Wacht, heren. Denk aan de kostuums. En misschien een eigen kamer. Goed, beiden zit u op uw eigen eiland. Geen contact, geen verbinding. Perfect. Ja, lekker alleen. Maar dat gaat veranderen. Ja, er spoelt een topless zeemeermin aan op mijn strand. Ha. En u duikt meteen weer in de zee als je jouw lelijke kaaskop ziet. Nee. Kerstkotter de Verbinder vaart voorbij. Ja, en vaart door. En verdwijnt achter de horizon. Schip! Ahoy! Nee, want aan boord bevinden zich kapitein Bovenkamp en matroos Gabi op zoek naar eenzame zielen. Ik geef u zo meteen opdrachten. En Gabi die zal toeteren als het fout gaat. En fluiten als het goed gaat. Let op, in het midden ligt een schat. En jullie gaan op jacht naar deze schat. En wie hem het eerst heeft, wint. Ik ben de eerste die de schat heeft gevonden. Ik ben de winnaar. Ik was loser. nog niet klaar. Ja, nou, Terug naar je eiland. Je komt bij de schat met behulp van je boom. Je plant de boom en zet een stap. Ja, ha. En wie is de loser nou, hè? Nee. Je mag de boom pas planten als je de ander een compliment hebt gegeven. Compliment, plant, stap. En daarna is de ander. Compliment, plant, stap. Compliment, plant, stap. Compliment, plant, stap. Schip ahoy! Schip ahoy! Schip ahoy! Schip ahoy! Schip ahoy! Schip ahoy! Oké, Simon begint. Waarom hij? Maakt niet uit, jij mag ook beginnen. Ja, goed, ik begin. Hey, maar ik mocht beginnen? Mooi! Jullie branden van enthousiasme om elkaar complimenten te geven. Hij mag beginnen. Oké, Simon begint. Gabi? Compliment. Je hebt een Goed zo, Simon. Kom. Ja? unieke familie. Oké, het is een begin. Je mag nu een plantstap doen. Albert, bedanken. En dan jij, compliment. Dankjewel. Dankjewel. Ja, en jij, naast je accent, hebt een enorm uniek kapsel. Oké, plantstap en door. Simon en jij weer eerst bedanken. Dankjewel. En jouw kapsel, dat blijkbaar van jouw hoofd naar beneden is gegleden, geeft jouw kin een volle dos. Oké. Dankjewel. En die pyjama van jou, die staat je heel erg kittig, hoor. Dankjewel. Een clownsneus zou jou niet meer staan. Nou, jij hebt niet eens een clownsneus nodig. Wauw, dat jij dat kan zien van die afstand. Gezien uw leeftijd. Oh,
Oh, die neus van jou is op 10 kilometer afstand nog zichtbaar. Wacht, heren. Dit waren geen complimenten. Ja, hallo zeg, we staan hier naast elkaar. Schiet op met die oefening, dan zijn we daar vanaf. En ik ben de eerste die de schat heeft gevonden. Ik ben de winnaar. Geef die aan. Nee, de schat is van mij. maar Eerlijk gelijk, is eerlijk. Ik ben de winnaar. Er is nog geen winnaar. Ja, maar ik heb We hem zijn wel, nog hè. niet klaar. Ik krijg hem nu Dat klopt, open. om hem open te maken is het nodig dat jullie samenwerken. Alleen als je samenwerkt gaat de kist open. Jij hebt de kist en jij krijgt de sleutel. En jij houdt de kist vast. En jij gebruikt de sleutel om hem te openen. En zo werken jullie samen aan een verbinding om verder te komen. Auw. Er zit een briefje in. Daar staat de laatste opdracht op. Om verbinding met elkaar te maken is het nodig dat je je kwetsbaar naar elkaar opstelt. Je laat elkaar iets van jezelf zien. Op het fluitsignaal van Gabi, laat iets van jezelf zien. Snappen jullie het? Ja, ik snap hem helemaal. Ja, ik snap het. Laat iets van jezelf zien. Iets wat dat je binnenin jezelf met u meedraagt. Ja. En daar zijn jullie toe bereid. Vooruit, we moeten eraan geloven. Ja, wij capituleren. Oh, gelukkig, dank jullie wel. Jullie hebben het eindelijk begrepen. Gabi. Ik maak je kapot. Pipo-paleis. Pipo-paleis. Zo, die zijn voorlopig onder zeil. Sorry. Ik had niet verwacht dat het zo zou eindigen. Waarom is het toch zo moeilijk voor ons om met elkaar te connecten? De verbinding is hier in ieder geval geheel verbroken. Nou, ik ga naar het laboratorium. De uitslagen van Alberts weefseltest zijn binnen. Ik breng Gabi naar de kamer. Kom Gabi, het is bed uit. Ja. Floortje, jij blijft hier tot ze helemaal onder zeil zijn, oké? Hoi schat, met mij. Waarom heb je gisteren niet gebeld? Ik moet je stem even horen. Ik heb zo'n zin in ons weekend Parijs. Even ertussenuit met jou en... Wat? Er is wat tussen gekomen? Wat vind je moeilijk om te zeggen? Vertel maar. Je weet dat je alles tegen me kan zeggen. Wat dan?
met Chantal gesproken? Jullie hadden toch helemaal geen contact meer? Wat? Waarover gepraat? Nog steeds gevoelens. Je kan er niks aan doen. Dus je gaat nu met Chantal? Ik moet je iets vertellen. Iets heel belangrijks en je moet naar me luisteren. Hallo? Hallo? Ik hoor je stem, ik zie je lach. Jij en ik samen, ik zo verliefd. Jij ook op mij, we waren blij. We dansten samen dag en nacht, deelden dromen. Maar nu, hoe zijn we hier gekomen? Ik hoor je woorden, keer op keer in mijn hoofd. Ik weet niet wat ik doen moet. Je hebt zoveel beloofd. Je liet iets achter, een deel van jou. Maar hebt ook een stukje van mij geroofd. Je weet niet dat ik leven in me draag. Wat van jou is en van mij. Dus als je bij me weggaat, weet dan, je blijft altijd deel van mij. Ik moet je iets vertellen. Iets waar je de tijd niet voor hebt genomen om naar me te luisteren. Maar ik wil je vertellen dat ik zwanger van je ben. En dat ik voor dit kindje zal vechten. Welke keuze jij ook maakt. Je weet nu dat ik leven in me draag. Wat van jou is en van mij. Dus als je bij me weggaat, weet dan, je blijft altijd deel van mij. Oh God, help me alstublieft. Ik kan dit niet alleen. Als u dan bestaat, help me hier doorheen. Ik zal vechten voor dit kind. Het is al deel van mij. Ik heb u nodig, God. Je bent veilig dicht bij mij. Ik hoor je stem. Ik zie je lach. Jij en ik samen. Ik zo verliefd. Jij hoort bij mij. We zijn zo blij. We dansen samen dag en nacht. Delen dromen. Jij en ik. Wij gaan er samen komen. La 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 da, da, da. Ja, er zijn envelopjes en een gouden envelop. Albert. Ah, dokter Lelyveld. Ah.
Goeiedag. Hoi. Ik denk dat het wel tijd voor me wordt om te vertrekken. Ik begin me eigenlijk best wel aardig te voelen. Is dat zo? Ja, nou ja, ik voel me oké. Hè. Nou ja, niet helemaal oké, maar in ieder geval, kijk, dat had ik al voor die blinde darm. En je werkt hard en dan slaat de vermoeidheid vaak toe, hè? Ja. Albert, ga even lekker zitten. Ja. Albert, ik heb je 2 dingen te zeggen en met beide heb ik grote moeite. Oh, zeg het me gerust. Ik heb totaal geen moeite met als je eerlijk met me bent. Oké. Ten eerste, ik denk dat het hoog tijd wordt om de strijdbel met Simon te gaan begraven. Ja, sorry hoor, maar die zuurpruim, die... Daar wil ik het juist met je over hebben. Pardon? Ik kan me herinneren dat je laatst zei dat Simon zo zuur is en dat hij waarschijnlijk, om jou te citeren, snel doodgaat. Ja, ik zeg wel eens wat en zo, maar luister. Nee, jij luistert. Het is niet gebruikelijk dat ik de situatie van een andere patiënt blootgeef. Maar in deze kamer is de situatie onhoudbaar geworden. Oh, nou, ik ben blij dat u dat ook ziet. Simon heeft niet lang meer. Oh, nou, dat is leuk voor hem. Wanneer kan hij naar huis dan? Zoals het er nu naar uitziet, gaat hij nooit meer naar huis, Albert. Wat? Een week voordat jij hier op de kamer kwam, heeft Simon te horen gekregen dat hij niet lang meer heeft. Maar dat wist ik niet. Dat heeft hij me nooit verteld. Dat kan ik me voorstellen. En ik had dit ook beroepsgeheim gehouden als de situatie tussen jullie niet zo onhoudbaar zou zijn geweest. Ja, ik heb nog gevraagd waarom hij hier lag, maar daar ging hij helemaal niet op in. Dat snap ik heel goed. En als ik geweten had dat het zo Dan ernstig... weet je het nu, Albert. En als ik jou was, zou ik daar voortaan rekening mee houden. Ja, natuurlijk. Ja. Sorry. Het moet vreselijk zijn als je te horen krijgt dat je niet lang meer hebt. En als er dan ook nog zo'n blaaskaak naast je komt liggen... die na een onschuldig blinde darmoperatietje snel weer naar huis kan. Ook jij kunt nog niet naar huis, Albert. Moet ik hier nog langer blijven? Dat is het tweede wat ik je helaas moet vertellen. We hebben tijdens de operatie iets ontdekt. Wat dan? Iets met de alvleesklier. Moet hij er ook uit dan? We hebben een stukje weggenomen en opgestuurd naar het laboratorium voor onderzoek. En? Het ziet er heel slecht uit, Albert. Het spijt me. Sterkte. Nee. Ik droom. Hallo? Reini? Gijs? Johnny? Hallo? Begrafenis? Van wie? Van mij? Nee, hallo, waarom zeggen jullie niks? Dit heb ik niet zo gepland, dit ben ik niet. Ik ben hier. Nee. Ik dwaalde hier rond, door de gangen verweest. In pyjama rollator, met moeilijke pas. Je zag een gedaante, een waarige geest. Het verborg de persoon die ik werkelijk was. Een getuige van vreugde en pijn die het gaf. Van liefde en leed en de zucht van het gaan. Het leven gebroken, van wieg tot het graf. En de pijn van de scherven, waar de mensen in staan. Nee, ik ben niet de man die je dacht dat ik was.
Nee, ik ben niet het boek dat je dacht dat je las. Want ik ben maar een fluister, een bode van licht. Ik heb geen geheimen, ik ben slechts een stem. Een klein sprankje hoop dat op jou is gericht. En dat wijst naar de liefde, verborgen in hem. Want ik stond bij de wieg van een kindje zo klein. De koning van vrede, de trooster, de God. Die koos om heel dicht bij de mensen te zijn. Die de scherven kan helen en ook daarmee ons lot. We voelden zijn adem en we hoorden zijn stem. We zagen niet wat was verborgen in hem. We voelden zijn adem en we hoorden zijn stem. We zagen niet wat was verborgen in hem. We dwalen door kamers, door gangen verblind. Op zoek naar een middel dat de wonden verbindt. We dwalen door kamers, door gangen verblind. Op zoek naar een middel dat de wonden verbindt. We dwalen door kamers, door gangen verblind. Op zoek naar een middel dat de wonden verbindt. Onze wonden verbindt, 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 onze wonden Hoi. Hoi. Ik verloor de grip op het leven, 6 jaar geleden. Daarvoor had ik alles onder controle. Dus als je de grip verliest, dan voelt dat eerst als onwerkelijk. Iets dat anderen overkomt. Niet jezelf. Het was op de A1, tussen Hilversum en Amsterdam. Het is alsof het gisteren gebeurde. Zo helder zie ik het voor ogen. Ik word wakker. En het vage beeld wordt langzaam duidelijker. Alles slaat even over op slow motion. Alles beweegt alsof vertraagd. Maar mijn hart, dat gaat fast forward, heen en weer tussen mijn adamsappel en mijn maag, die omkeert. Ik hang ondersteboven in het luchtledige. De geur van zwart, nat asfalt, waterkou. Om mij heen zweven glasscherven en rode druppels die met mijn lichaam meebewegen als een trage dans. Even de wereld vertraagt. De wereld die dan met een enorme klap tot inktzwart beeld vervaagt. Dan de geur van gras. De smaak van ijzer. Het roepen van een man, een kriebelende vlieg op mijn ooglid. Donker wordt licht. Ik lig in de berm, maar ik zat toch achter het stuur? Esther, waar ben je? Meerte, Bastiaan! Ik strompel omhoog. Ik zie rook, auto's in stilstand verspreid op het zwart glanzend asfalt. Mensen rennen ergens naartoe. Mijn blik volgt hun richting. Esther, Meerte, Bastiaan! Een vorm duikt op tussen rookpluimen. Erbovenop 4 banden. Ze draaien nog. Auto ondersteboven. Ik herken de kleur, maar de vorm niet meer.
Het lijkt papier geperst tot prop. Esther? Waar ben je? Ik wacht. Maar het blijft stil in het geschreeuw. Mijn hart klopt in mijn keel. Myrthe. Op de grond ligt haar pop. Bij het venster van het wrak met het kreukeldak op het bloedrood asfalt. Bij het levenloze lijfje van Bastiaan. Sindsdien ben ik alleen. En ik kan niet meer samen zijn. Bovenop dat alles. 8 maanden geleden kreeg ik een diagnose. Ik kwam hier voor onderzoek. Ongeveer 6 maanden is de prognose. En dan ben ik er niet meer. Onbehandelbaar. Wat heb je allemaal meegemaakt? Dat wist ik niet. Sorry? Nee, ik moet sorry zeggen. Zo bezig met mezelf. Wat heb ik allemaal wel niet gezegd? Je moet je eigen leven maken. Je bouwt je leven op en al dat soort onzin. En nu staan we hier, nu zitten we hier door het leven omvergeblazen als strohalmen in de storm. En we kunnen er niks tegen doen. Ik heb je een loser genoemd. Ik heb je een zuurpruim genoemd. Wat bezielde me. Ik ben ook wel een beetje zuur. Ach, maar het is ook zuur. Je hebt tenminste mensen om je heen. Ja, dat is fijn, maar nu, juist nu, is het alsof de verbinding met mijn medemens tekort schiet. Eigenlijk bekruipt me nu het gevoel dat ik eigenlijk mijn hele leven gezocht heb naar iets hogers dan mezelf, om daar verbinding mee te hebben, om daar verbonden mee te zijn. Waar komt dat toch vandaan, Siem? Ik had vorige week een gesprek met Bovenkamp. Hij vertelde mij dat we allemaal in onszelf iets hebben meegekregen. Iets dat ons drijft om te zoeken, de drijfveer achter alles wat dat we doen. Een verlangen naar verbinding. Ja, verbinding met wie? Met wat? Met God. Met God. Ik weet het niet, Siem. Ik ben bang, Siem. Ik ben bang, Siem. Wat komt er hierna als ik het leven verlaat? Is dat dan die God van Bovenkamp? Ik mis de verbinding daarmee. Alsof ik helemaal niet compleet ben. Alleen mijn hele leven al niet. Binnenin me is het eigenlijk gewoon helemaal leeg. Lachen is me vergaan, de kolder is gesmoord. Komedie wordt tragedie, nu ik met lege handen sta. Ook in mijn hart is kil een grote leegte. Waarom, waarvoor, wat is het doel? Ik kerel met mijn grote smoel, de poten onder me weggezaagd. Blijf ik achter met de vraag, als u werkelijk bestaat, waar bent u dan? Het kan toch niet zo zijn dat u mij stikken laat in stukken. Als u werkelijk bestaat, waar bent u dan? Het lachen dat ooit klonk, het spel, de lol, lichtzinnigheid, het is allemaal verstomd. De klap van de realiteit, nu in mijn hart is kil, een grote leegte. Waarom, waarvoor, wat is het doel? Ik vader met kapot gevoel, mijn liefde is mijn geluk. In één klap van mij weggerukt, als u werkelijk bestaat, waar bent u dan? Het kan toch niet zo zijn, dat u mij stikken laat in stukken, als u werkelijk bestaat, waar bent u dan?
Mijn wereld ligt in scherven. Waar bent u dan? Het is niet makkelijk, het leven. Dat is een understatement. Ik dacht eindelijk vastigheid te hebben. Iemand waarop ik kon bouwen. Ik hield zoveel van hem dat ik bereid was alles voor hem te doen. Misschien zijn onze verwachtingen te hoog gegrepen. En moeten we stoppen met het zoeken naar het perfecte. Waarom zit die zoekmachine dan in ons? Een zoekmachine? Ja, een soort mechanisme dat zoekt naar perfecte liefde. Het is nutteloos, denk ik. Dat is wat het lijkt. Maar misschien zoeken we niet genoeg. Nemen we genoegen met minder, terwijl er meer is. Iets dat de leegte in ons echt kan vullen. U klinkt alsof u het gevonden heeft. Je zei zo net dat je uit liefde bereid was alles voor je vriend te doen. Stel dat er iemand bestaat die zoveel van je houdt, dat hij je zoekt en vindt. En dat hij bereid is alles voor jou te doen. Zelfs het geven van zijn leven om jou te redden uit ellende. Dat klinkt als perfecte liefde. Dat is het ook. Dat is het verhaal van kerst. Het is tijd om dat verhaal hier te vertellen. Floortje, ik zie af van die kerstvoorstelling. Jij had een veel beter idee. Ik? Wat bedoelt u? Ja, jouw briljante idee helpt om dat verhaal te vertellen. Mijn idee? Ja, iedereen aan tafel en dan vertel ik dat verhaal via een kerstdiner. Ik krijg nog een idee. Een kerstdiner niet alleen voor Simon en Albert. Goed idee, ziekenhuisstaf er ook bij. Dat niet alleen. Wie dan? Simon heeft niemand meer en Albert... Alberts familie. Briljant. Oh, zuster Helga, ik had u niet gezien. Je bent zwanger? En hij gaat bij je weg. Sorry, de heks heeft jullie staan afluisteren. Het spijt me dat ik u zo noemde. Het spijt me dat ik me zo gedroeg. Ik ben als zuster in opleiding overal onzeker over. Maar over één ding ben ik dat niet. Ik zal vechten voor dit kindje. En dat de vader ervoor wegloopt is zijn probleem. Maar dat zal niet ons probleem worden. Je bent moedig en sterk. Doet u mee met het diner? Kom op, we gaan Bovenkamp helpen. Hallo mensen. Hey, mogen we misschien even weten wat dit betekent? Een tafel? Mijn familie? Johnny? Ben je niet blij om ons te zien? Hey. Lekker zeg, we zijn hier voor jou, Albert. Ik ben heel blij, maar wat is dit? Bovenkamp? Een idee van Floortje, speciaal voor jou en Simon, een kerstdiner. Met vrienden, familie en ziekenhuisstaf. Och, ja man. Hey. Je bent mijn beste maat. Ja. Misschien raak ik wel mijn beste maat kwijt. Hey. Ja, het is goed. Hier, pak even de stoel, dan kan hij even zitten. Ja, het is goed. Ga even zitten, man. Ja, luister even. Hey, jongens, even hartstikke bedankt allemaal. Maar laten we even het drama even een beetje dimmen. Drama dimmen? Sorry, Gijsje en ik
David, het is misschien onze allerlaatste kerst met jou en we zijn je familie. Hey Albert, wees blij dat ze er zijn. Ja. Zelfs ik ben blij dat ze er zijn. Hè? Wat? Ja, oké. We hebben gevochten met elkaar. Maar na wat we met elkaar gedeeld hebben, is er toch wat veranderd. En heb ik het gevoel dat ik ook bij de familie hoor. Ik hou het niet droog. Maar ben je toch ook al liever dan het? Weet je wat het ook is? Albert's vrienden zijn onze vrienden. Ja, we gaan allebei de pijp uit, maar we hebben verbinding. Ja. Ik weet echt niet wat me overkomt. Waar is Gijs eigenlijk? Gijs haalt op dit moment het porseleinen servies voor het diner. Echt Wedgwood is heel kostbaar. Voor speciale gelegenheden. Gijs, heb je het servies gevonden? Ja, het zit in een krat en het is heel erg zwaar. Ik ben bang dat als ik niet uitkijk, ik het... laat vallen. Alles is in scherven. Het spijt me zo. Ach, Gijsie. Hé, jongen. De hele wereld ligt in scherven. Jij worstelt met je stemmingen. En de droom die maar niet uitkomt. En jij, mijn lieve Treini, mijn sussie. Je zoekt en zoekt en zoekt. En je probeert je geluk te vinden in relaties. En jij, mijn maat, je houdt je goed, net als ik, hè. Maar de pijn in jezelf moet je verdoven met litersdrank. En zo hebben we Floortje, we hebben zuster Helga, we hebben dokter Lelyveld. En wat is er aan de hand? Oh, Hans, dokter. Nou, wat een gedoe. Kom er gewoon gezellig bij. Ja, hoe heet dat? Zo hebben we eigenlijk allemaal wat. De hele mensheid ligt in de kreukels, net zoals die borden in scherven. En het wordt kerst. Waar gaat het eigenlijk over? Kerst gaat over hoop voor een gebroken wereld. Door een boom op te zetten en een kalkoen op tafel? Albert, laat hem uitpraten. Ik heb elk gesprek met Bovenkamp afgekapt en nu wil ik het horen. Ik denk jij ook. Herinnert je jouw vraag? Ja, als u werkelijk bestaat, waar bent u dan? En ik vraag het eigenlijk nog steeds. En wat dan met dat kind in die kerststal? Wat kwam die hier zoeken dan? Scherf in de wereld, scherf in de mens. Scherven in dit ziekenhuis, inderdaad. Gaat het wel goed, lieve mensen? Huh? Gabi? Ja, ik moest hier undercover opereren als Gabi. Gabi, undercover? Schat. Operatie Kerst. En het is niet Gabi, het is Gabriel. Gabriel? Het is vaker voorgekomen in de geschiedenis dat ik en mijn soortgenoten belangrijke boodschappen moesten doorgeven. Soms in ware gedaante als engel, soms undercover als mens. Een engel. Vandaar dat hij steeds uit zijn kamer kon ontsnappen. Ook als de deur op slot zat. Wie is dat? Wat een knappert. Hé, even, nu niet. Hadden we daar nou steeds het fluitje voor nodig? Ja, je had toch ook gewoon mee kunnen komen? Sorry, ik bedoel u. Ja, kijk, ik zat helemaal in mijn rol als patiënt om jullie te observeren. Om het juiste moment af te wachten, jullie iets aan te reiken. Nu dus. Albert, Simon. Een wenskaart voor jullie allebei dit keer. Nee, voor iedereen. Alsjeblieft. Kijk eens. Lees het maar. Geliefd mens, kerstgroeten van mij aan jou. Ik hou van je. Ik heb je bedacht, gemaakt, geplaatst hier op deze wereld. Ik gaf je vrije wil, want ik wil geen marionetten, maar mensen die er zelf voor kunnen kiezen om mijn liefde te beantwoorden. Het begon goed, maar dat veranderde. Ergens koos je voor een andere weg, keerde mij de rug toe. En de verbinding met mij, je maker, werd verbroken. En zonder onze connectie stierf in jou het perfecte leven dat ik je had gegeven. Als een plant afgesneden van zijn wortels, bleef je achter. En de dood kwam. En het lijden.
En dat is het tot op heden. De wereld ligt in scherven. De breuk tussen jou en mij liet een leegte achter. Daarom zoek je via alles wat goed voelt geluk, betekenis. Je zoekt het wellicht in bezit, relaties, carrière, gezondheid, in alles wat het leven leuker maakt. En dat is logisch, want leegte voelt niet fijn. Simon zocht dat in zijn gezin, Albert in zijn Pipo-paleis. En vul jezelf ook in. Iedereen zoekt ergens geluk. Maar hoeveel geluk je ook vindt, het leven brengt ook lijden. En daar ineens is de man met de hamer. En komedie wordt tragedie. En dan blijken de dingen die je belangrijk hebt gevonden niet meer te voldoen. De poten onder je weggezaagd. Alle zogenaamde zekerheden weggevaagd. En misschien vraag je dan, waar bent u dan? Ooit kwam ik naar je toe, als dat kind in de stal van Bethlehem. Groeide op als de man die gekruisigd werd in Jeruzalem. De Jezus die opstond uit de dood, om de verbroken verbinding met je te herstellen. De kloof te overbruggen, om bij je te zijn. Ik spreek door een tekst, een lied, een glimlach, een bericht. Door een moment, een gedachte, een droom, een gevoel, de Bijbel. Ik zijn op allerlei manieren, ja misschien zelfs via een musical. Omdat ik van je hou. Ik ben zichtbaar in de natuur, haar schoonheid, kracht, kleur, de rust. Mijn feest voor de zintuigen, mijn liefdesverklaring, mijn boeket voor jou. Ik wil bij je zijn in je momenten van vreugde, successen, je dragen in je teleurstellingen, verdriet. Als je niet meer verder kan, met je rug tegen de muur staat. Als je lacht, als je huilt, als je zingt of het uitschreeuwt. Ik wil de gebroken relatie graag herstellen, maar ik zal me nooit aan je opdringen. Ik nodig je uit voor een leven met mij. Een leven dat niet eindigt bij de dood. Ik zegen je kerst. Heb het fijn. Mijn hand is uitgestoken. Durf je het aan om met mij je weg te gaan? Ik hou van je. Ik heb uw brief gelezen, die van een engel kwam. Nooit eerder kwam u zo dichtbij. Nooit eerder sprak u zo tot mij. Een brief waarin we lezen dat we bij u mogen komen. Met onze vreugde en verdriet. U bent het die ons ziet. Operatie Kerst, zijn missie om door alles heen mij te laten zien, ik kan het niet alleen. Operatie Kerst, durf ik het aan, om niet op eigen kracht, maar met God mijn weg te gaan. We hebben nog veel vragen.
excelsis Deo. Operatie Kerst, durf ik het aan, om niet op eigen kracht, om niet op eigen kracht, om niet op eigen kracht, maar met God mijn weg te gaan. Met God mijn weg te Loop jij wel eens aan tegen de uitdagingen van het leven? Welkom bij Upstream. Hier in Apeldoorn, in gebouw 055, komen wekelijks mensen samen om te genieten van professionele muziek, inspirerende verhalen en echte verbinding. Onze deur staat open voor iedereen. Elke zondagochtend om 10:30 aan de Condorweg 1 in Apeldoorn. Terwijl de kinderen hun eigen programma hebben, kun jij even tot rust komen, nieuwe energie opdoen. Of simpelweg genieten van het samen zijn. Want soms is het leven best een uitdaging. We blijven zoeken naar richting en betekenis. Bij Upstream willen we je daarin ondersteunen. Wist je dat de Bijbel onverwachte antwoorden biedt en helpt om structuur en hoop te vinden in het leven? Elke zondag organiseren we Upstream Studio. Een live ervaring met professionele muziek en inspirerende sprekers. Ontdek hoe eeuwenoude Bijbelse wijsheden juist vandaag een verrassend perspectief kunnen bieden op levensvragen en persoonlijke groei. Bovendien verwelkomen we jaarlijks duizenden bezoekers bij onze speciale voorstellingen tijdens Kerst en Pasen. En natuurlijk kun je ook alles online terugkijken. Verdieping in je zoektocht naar betekenis? Luister dan ook naar onze podcasts. Hier vind je inspirerende verhalen over echt geluk en gesprekken over diepe levensvragen. Meer een lezer dan een luisteraar? Kies uit ons aanbod van boeken. Bij Upstream bieden we je een plek van rust, hoop en echte verbinding. Een plek om samen te ontdekken wie de God van de Bijbel is. Kom eens langs en ervaar het zelf. We kijken naar uit om je te verwelkomen. Operatie Kerst, zijn missie om door alles heen mij te laten zien, je kan het niet alleen. Operatie Kerst, durf ik het aan, om niet op eigen kracht, maar met God mijn weg te gaan. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis